We gaan hier huizen bouwen. Huizen bouwen voor de mensen uit Bredebroek. In samenwerking met Oude IJsselstreek en vanuit de wens van inwoners zelf wordt het Kuipje, zoals het trapveld in Bredebroek heet, bebouwd met woningen. Dit tot vreugde van de toekomstige bewoners die blij zijn dat ze in de kern die voor hun als thuis voelt kunnen wonen. Er was gewoon een gigantisch tekort aan woningen in Bredebroek. En ik en met mij nog wel een aantal anderen die willen graag in Bredebroek wonen, maar er is eigenlijk gewoon geen plek. En op dit veldje is wel een mooie plek om woningen te bouwen. Het is heel belangrijk dat de mensen in hun eigen woonomgeving kunnen blijven wonen. Dat is goed voor de leefbaarheid van het dorp. Daarom doen we in Bredebroek heel graag mee aan dit initiatief van het dorp zelf. Een gesprek met de dorpsraad was een jaar geleden het startsein voor de realisatie van de plannen. Na een inventarisatie zijn enthousiaste inwoners gevonden die graag met de gemeente het project op wilden pakken binnen zogenaamd collectief particulier opdrachtgeverschap. Dus het is niet de ontwikkelaar die het oppakt en hier aan de slag gaat, maar ze doen dat zelf. En dat vinden wij gewoon heel boeiend. En daar willen ze ook heel graag mee helpen. En dat doen we ook al heel intensief de afgelopen maanden. Natuurlijk zitten we wel een beetje te schetsen al. En een beetje te denken, hoe ziet het uitzicht eruit? En waar komt de achtertuin? En waar komt de ingang? Dat soort dingen. Het initiatief voor het Kuipje kan volgens projectleider Leijsen een voorbeeld zijn voor andere kernen in Oude IJsselstreek. Er zijn echt groepen bewoners in heel veel kleine kernen die op zoek zijn naar goede woningen, betaalbare woningen, passende woningen. Die worden niet altijd door de markt aangeleverd. En wij hebben ook aangegeven als dit een goed succes gaat worden, dat wij ook mogelijk in andere kernen dit op gaan pakken. En ook gaan realiseren op deze manier. Maar het is zo dat collectief particulier opdrachtgeverschap niet per se hoeft. Als daar geen animo over is om dat voor elkaar te krijgen op die manier, dan kan het ook op een andere manier gerealiseerd worden. Wanneer Niek daadwerkelijk kan beginnen met de verhuizing naar zijn nieuwe thuis, weet hij nog niet. Ik hoop volgend jaar een keertje. Maar goed, dat is allemaal afhankelijk van hoe snel het proces gaat en hoe snel alle vergunningen rondkomen en dat soort dingen.